Goedemiddag en welkom bij de 20e aflevering van Beleef Kerkrade TV. En we zijn te gast bij Bertien Fashion aan de Maat. Ik krijg een zo'n modezaak die je waarschijnlijk al kent en die je nog beter je leren kennen. Wij schuift deze middag al aan dus. We beginnen met Minou Koslowski over zijn voetbalcarrière. Monique Porankiewicz en Anke Meester over de verkiezingen voor de Provinciale Staten en de waterschappen. Wethouder Jo Paas die heeft vertellen over zijn eigen kaffeklatsch. Kaffeklatsch met de Jo. Wim de Groot over het 150-jarig jubileum van het Koninklijk Kerkraadsmannenkoor Sint Lambertus. Linda Klaassen en Ivy Merkelbach over West op zijn best. Mario Slechtriem en Bertine Wiertz natuurlijk over het Fashion Weekend. We beginnen met de verkiezingen. De verkiezingen voor de Provinciale Staten en het waterschap. Monique en Anke bij mij aan de dus. Hallo, ik kom de stem uitbrengen. Maar, du bist veel te vroeg. Kom je stem uitbrengen op 15 maart tijdens de verkiezingen voor de Provinciale Staten en de waterschapsverkiezingen. Want jouw stem maakt het verschil. Kijk op kerkrade.nl voor meer informatie en een stemlokaal bij jou in de buurt. Van het gaat je kijkt naar de campagnefilm Ik kom mijn stem uitbrengen. Met aandacht natuurlijk voor de verkiezingen die op de 15e maart zijn voor het stemmen voor de Provinciale Staten, voor het waterschap. En dus bij mij zitten twee medewerkers van de gemeente, van de afdeling burgerzaken, van het team verkiezingen. Van harte welkom. Hartelijk welkom, want we gaan Nederlands praten. Ja. Ja. Dank je. Dat doen we ook. Hè? Monique Porankiewicz en Anke Meester. Heb ik het goed? Ja, Ja. helemaal goed. Ja. Vertel eens, waar gaan we nu precies voor stemmen op 15 maart? Nou, op 15 maart gaan we stemmen voor de Provinciale Staten Ja. en voor de waterschappen. Ja. En die Provinciale Staten, waar kan je dat mee vergelijken? Dat zijn Ja, dat zijn de volksvertegenwoordigers van de provincie. Ja. En het waterschap? De waterschappen ja, die zorgen eigenlijk voor het waterbeheer. Ja. Net zoals ze zorgen voor schoon drinkwater. Ja. Of ze zoeken oplossingen voor bijvoorbeeld de recente wateroverlast in Eigelshoven. Ja, tuurlijk, Dan ja. gaan ze kijken waar de problematiek ligt en of ze dat kunnen oplossen. En dat dan in de toekomst niet meer gebeurt. En met de Provinciale Staten stem je ook nog indirect op de Eerste Kamer, hè? Ja, Want die gaan naar de hand gaan zij de Eerste Kamer kiezen. ja dat klopt. Dus het is heel belangrijk dat mensen gaan. Ja, dat op de het is eerste echt plaats. belangrijk. En we weten ook natuurlijk dat er in Kerkrade mensen, niet zo heel veel mensen gaan stemmen. Dat zou veel beter kunnen. En daar gaan jullie wat aan doen, toch of niet? Ja, dat klopt. Ja. Ja. Dat is heel belangrijk dat mensen ook gaan stemmen inderdaad. Zodat je zelf invloed hebt ook wat er de komende jaren gebeurt binnen de provincie en het waterschap. Daarvoor hebben we ook een aantal acties bedacht. Ja, want je wil mensen naar de stembus krijgen. Hè? Precies, ja. Ja. En mensen realiseren zich ook niet altijd dat dat heel nuttig is. En zeker als het wat verder weg ligt, zoals die Provinciale Staten en de waterschappen helemaal en de Eerste Kamer. Kan je wat vertellen over die acties? Zeker. We gaan degenen die gaan stemmen in Discovery, het Discovery Museum. Ah ja. Iedere stemmer kan gratis het museum bezoeken. Ze kunnen ook 2 kinderen meenemen tot en met 17 jaar. En mocht je die dag niet kunnen om het museum te bezoeken, krijg je een kortingsvoucher van €3,50 en mag je op een later tijdstip het museum bezoeken. Ja, dus op de dag zelf kan je zelfs gratis naar het museum. Ja. Met 2
2 kinderen tot en met 17 jaar. Ja, Dus een buitenkans om te gaan. ja echt wel. Zeker. En die verkiezingen zijn op 15 maart, hè? En dat is een woensdag, denk ik, of niet? Ja. Ja, dus heel veel kinderen hebben vrij. Dus nou, Ja, Iedereen neem de naar- kinderen mee en ga je iedereen staan. naar het precies. museum, Ja, toch? ja, dat klopt. Heel leuk museum. Ja. Dus, En wat nog meer? Wat gaan we nog meer doen? Nou, we hebben nog een mobiel stembureau. Dat hebben we ook voor de eerste keer dit jaar. Dat stembureau is de Martin Boeberkeet. Die is ook al ingezet toentertijd om de school te promoten. Ja. En die hebben we nu dus ingezet op 3 locaties. Dus op die dag, op de stemmingsdag, gaan we op 3 locaties staan. We beginnen in Eigelshoven, bij de Berghofstraat. En de tweede locatie is op het Heivelplein, op de parkeerplaats. En de derde locatie is bij Fienevrouw. Dat is naast het speeltuintje. En er staat een heel leuk team klaar. En de koffie staat er ook klaar. Je krijgt nog koffie. Ja, Zo. En het is echt zo van, we gaan naar de mensen toe. En, Ja, mensen- dus om die afstand zeg maar zo klein mogelijk te houden Ja. tussen de kiezer en het verkiezingslokaal. Je hoeft Ja. niet meer per se naar een school of weet ik waar. Je Ja. kan gewoon naar een mobiel. Dus ook vooral in de buurten waar dat niet zo in de buurt ligt. Dus, En kan je ook overal stemmen waar je wil of niet? Of is ja, dat je kunt door de gebonden aan hele je gemeente wijk? Of stemmen. Nee, als je stempas hebt kun je overal. kun je overal gaan stemmen. Ja. Ja. En hoe was dat met die, heb ik ergens, ik weet niet meer waar gelezen, met die potlood? Wat was dat voor een actie? Ja, nou, we hebben ook een hele leuke actie. We zoeken het rode potlood. Dus binnen de gemeente Kerkrade worden een 30-tal rode potloden verspreid van 1 meter hoog. Als je die tegenkomt, ga ermee op de foto en maak een selfie van jezelf en deel deze op #KerkradeStemt. Oh, dan En- krijgen we vast een beeld dan. Ja. En dan? Dus, ja, dan kun je een leuke prijs winnen. Dus een cadeaubon van Beleef Kerkrade van €50. Dus ja, vooral op zoek gaan, misschien samen met de kinderen, naar die Ja, dus er potloden. zijn er 100, zijn er 100? Of, hoeveel? 30 potloden. 30 Ze potloden zijn en- verspreid over de hele stad. 30 van een Dus, meter. Van 1 meter hoog, ja. Ja. Dus die zijn goed zichtbaar, maar sommige zijn toch wel, daar moet je toch iets beter je best voor doen. Dus je, weet eigenlijk, je krijgt geen aanwijzing. Je weet niet wat. Nou, Nee. Of wat? in de buurt van de stembureaus. Dus als je Ja, daar een ja. beetje in de buurt kijkt, dan zul je er zeker wel eentje vinden. Dus dan weet je ook meteen wat die zijn. Ja. En je dan kan nog ook een- nog door de stad wandelen. Dus je kan er Precies. een leuk evenement van maken Ja. en een prijs winnen. Nou, hartstikke goed. Ja, en als laatste hebben we ook nog de pendelbussen. Oh ja. Als iemand echt helemaal niet de mogelijkheid heeft om, ja, als ze bijvoorbeeld slechter been zijn of geen vervoer hebben, dan ja, kun je de pendelbus reserveren. Dat kan via Hanneman. En dan komen ze je ophalen en brengen je naar het dichtstbij. Dus je belt Hanneman en dan Ja, word je thuis opgehaald om te gaan stemmen. ja, klopt. Nou, beter kunnen we het Opkomst. niet maken. Hè? Opkomst 90% in Kerkrade, of niet? Nou, Ja, Dat is wat daar jullie gaan we hopen. voor. Ja. Ja. Dat is wat jullie hopen. Ja. Moeten jullie ook tellen of doen dat weer anderen? Ja, Of weet je het niet? nou, Wij moeten natellen. ja, al deze acties en ook natuurlijk de bezetting van de stembureaus, dat kunnen niet zonder de medewerkers van de gemeente en alle vrijwilligers die zich daarvoor inzetten. Ja. Dus ja, deze willen we ook graag hierbij hartelijk bedanken voor al hun inzet tijdens de verkiezingen. Ja, hier kan je het doen, hè. Dan Ja. ziet iedereen het. En dan... Maar jullie hoeven zelf niet te gaan tellen, of jij zei natellen. Ja, wij Dan wordt- moeten de dag erna. Ja, wordt nog een keer voor Ja. de zekerheid herteld. Ja, er Ja. wordt dus een gemeentelijk stembureau ingericht. En ja, wij onder andere gaan dus alle stembureaus nog eens controleren. En, Ja. en weet je ook hoe de uitslagen zien of niet? Of is er nog iets voor georganiseerd of niet? Of gaat Nee, dat gewoon dat via is- de landelijke Ja, media? ja, Kan je zien hoe Kerkrade... dat is alleen maar eigenlijk bij de gemeentelijk. Ja. Oké. Ja. Nou, hartstikke goed. Ja. Hebben jullie een flinke taak aan of niet? Ja, wij beginnen meestal al in september met de voorbereidingen. Ja. Dan starten we daar al mee. Ja. Ja, nu is het eigenlijk alleen maar Dus nu eigenlijk verkiezingen. al in een afrondend stadium. Hè? Ja, Nou, hartstikke Ja. goed. ja, nog een enkele dagen en dan weet je het. Bedankt dat jullie er waren. Heel veel succes nog de komende dagen, ook met werk natuurlijk. Ik hoop dat de verkiezingen een hoge opkomst laten zien. Daarmee denk ik haal je ook al de landelijke media. En
Nou, ik zou de mensen thuis willen zeggen, ga vooral naar de stembus. Want het is hartstikke belangrijk om te stemmen op de Provinciale Staten. Eigenlijk, wat de gemeenteraad is in de gemeentes en de Provinciale Staten voor de provincie. Ze gaan over ontzettend veel dingen, zoals wegen, noem maar op. En uw stemmen kan nooit kwaad eigenlijk. Laat geen stem verloren gaan. Tot bij een van de prachtige mobiele kantoren of gewoon bij uw stembureau. En anders bel Hanneman maar, dan brengen ze u er naartoe. Bij mij ander dus wethouder Jo Pas. En Jo, van harte welkom. Dank je. Voor jullie vooral kallen over dat initiatief van die, wat ook al volgens mij de Zino had je gehoord, ik had het eens gelezen, Kafferklatsch met Jo. En Jo is wethouder WMO, wet maatschappelijke ondersteuning, integraal ouderbeleid en financiën. Dat is natuurlijk enorm. Pakket, zeker in een stad die waar niet meer de jongste lui wonen. Vooral waar goed deel natuurlijk al je ouder is. En wat is dat Kafferklatsch? Wat is dat? Ja, dat is schon dat ze dat voor. Wat is dat Kafferklatsch? Ik wist wel wat Kafferklatsch is, maar nu met een wethouder. Ja, ik wil eigenlijk als wethouder hier met zoveel mogelijk met de lui in contact komen. En een van de mogelijkheden die ze has is jank te wijgen. Ja. Los die zie, los de lui vertellen waar ze behoefte aan, waar ze tegenaan hoeven. En vooral dat doen aan de hand van eigenlijk laagdrempelig. De lui moeten zich prettig voelen. Lui moeten voor alle ruimte krijgen om een verhaal te kunnen doen. Geen kwestie van ja, verhaal maar 10 minuten en dan kunt er niets. Neem die vooral het ziet voor de lui. En luister naar de lui. En al die signalen die de lui afgeven, neem die met. En dan hopelijk haast op het eind van de dag, met z'n tweeën weer bestreden, Kafferklatsch al een eerste inventarisatie zo van, ja, waar lopen de lui nu tegenaan? En wat kunnen vier als bestuur kennen voor de lui doen? Want daar gaat het in feite om. Ja. Verzet ze voor de lui. De lui zitten er niet voor ons, maar vier zitten voor de lui door. Ja. En dat is wichtig. Ja, want voor je houdt een soort van spreekuur, waar dan moet ze naar de wethouder, of ik weet niet jong de Ochterwijk, dat weet ik enig jaar niet, maar nu, dit is toch een veel informelere manier eigenlijk. Ja, zeker. En dan kies zelfs nog een stuk Vlaam, dan kies ik dat koffie. Ja, ben ik nog voor je het zeggen, zeer belangrijk, ja, zeer natuurlijk. wichtig voor jullie. Ze kind koffie of ze kind een tas hier en een stuk Vlaam erbij. En het gaat alleen maar erom dat de lui zich op hun gemak voelen, dat de lui eigenlijk dat vertellen wat ze normaal niet kwijt willen. Ja, want terwijl ze verhalen huren, terwijl ze geschichten huren, wat hun bezighoudt. Waar ze met zitten, waar ze zich zorgen maken. En, ten beste natuurlijk van de oudere partij. Ja. Dus die achterban is al voor een groot deel natuurlijk al die oude lui. Ja. En mensen daar ook kijken met het oog op de ontwikkeling van de bevolking, dat de oude lui een keer gewoon er komen immer meer ouderen bij. Ja. Dus de zorgbehoefte werd immer groter. Ja. En ook wat dat financiële gaat betekenen, de omslag van het ouder werden, de zorg, maar ook de financiën die daar gekoppeld zijn. Ja. Dat zijn allemaal dingen waar ze zich ook als gemeentebestuur zorgen voor moeten maken. Daar moeten ze voor nadenken. En daarvoor is het wichtig dat ze ook nu in deze fase al met de lui kallen, waar ze er dadelijk besluiten over moeten nemen. Want ik ga dan eens iedereen zeggen, als een voorbeeld dan, want we leven natuurlijk ingewikkeld door allemaal. Ja. Het zal niet eenvoudiger worden. Nee. Maar wel de lui die nu ouder werden, die zijn natuurlijk wel al meer gewend aan maar de digitale wereld en zo. Precies, maar we moeten eerlijk zien dat ze ook zien dat een Jans of lui die er ouder zijn, ook die digitale wereld nog immer niet beheersen. Er zijn immer lui die er tegenaan lopen dat ze kennen geen aanvraag digitaal ideeën. Ze handje in een computer, Hans in een computer, kennen ze hem vaak niet bedienen. Lui die bijvoorbeeld jeng familie hand, jeng kinder, die zitten met zijn aanvraag en denken, ja, wat moet ik met? En uiteindelijk leidt dat ertoe, los maar zitten. En dat is dus jammer, want er zijn een Jans of dingen, Jans of goede initiatieven, die moeten ze niet losleggen. Want ik geloof ook, zeg maar, dat, zeker van de naar de WMO, dat een hele hoop gelden blijven leggen. Ja, net aangesproken werden door waar ze wel rijden op aan. Precies, dat is vorig jaar kwam dat
aan het lid bij dat onderzoek wat de Nationale Ombudsman, Ja. Renier van Zutphen, Ja. had medio vorig jaar een onderzoek gedaan, wordt jong om de vraag, wie werden de gelden die nu voor de lu met de kleinbuurt paraat leggen, wie Ja, werden die ja. nu aangewend? Maken die lu er nu een voldoende mate in beroep van? Ja. En dan blijkt dat 30% van die gelden die we op de plank willen leggen. Ja. En als ze dat nu vertaalt naar WMO, vertaalt naar ouderbeleid, dan zeggen ze, ja, misschien blijft hij ook geld leggen, misschien ook initiatieven die er mogelijk wel huizen kunnen zien, maar die vernieuwen het doen bij gebrek aan wetenschap van ons Ja, kant. dus er is een enorme kloof. Dus, Ja, enorm. Ik wil niet zeggen Ja. enorm, maar er is in ieder dit geval een overdrijven. kloof. Ja. Die zou Ja. er kunnen zien. Ja, Ja. daar is er volkomen reed verder. Er zou Ja. een kloof kunnen zien. En ik denk, ja, laten we kijken dat we in ieder geval door zoveel mogelijk en zo goed mogelijk met hem junt. Ja. En wat denk je nu dat ze eens huren dan? Had ze enig idee dan? Of, Nou, het kan vaak, wanneer lu komen, dan junt lu in op een individueel geval van de WMO. Ik ga je aan je vrouw, wethouder, en ik hoor niks. Wie zit dat? ja. Het kan ook zien dat een oude mens kunt en de zegt, luister, ik voel me in de wijk zeer onveilig. Kijk, het gaat dan bij de kaffeeklats over ouderenbeleid en het gaat over de WMO. Maar wanneer die mens kunt en maat kenbaar dat hij zich onveilig voelt, neem ik dat met. En dan werd dat in het college ook gedeeld. En dan sta ik van luister, dat is dan de portefeuille van de burgemeester, van Petra Tassen. Dan zei ik, burgemeester, dat ga ik metkrijgen. Kan waardoor eens serieus zijn kijken. Dus ook die dingen neem ik met. Want ja, wanneer ze al eens een keer met jullie in contact kunnen, dan moet ze ook niet zeggen, daar ga ik niet over. Nee, ik neem er niet dat- over, ja. maar ik neem het wel met. Ja. En de lu, kijk, mensen met Michael kennen, dat kan ik vooral al zeggen. Het kan niet zozeer met de lu met een verhaal komen dat ik dan zeg, uw die trap leeft, regelig. Nee, voor gewoon kijken, voor nemen dat met. En dan voor goede ambtenaren voor die kijken, doen die lu aan alle voorwaarden. Want dan vind ik zo'n verordening vuur en dan kunt die lu er Ja. bescheiden over. Maar door met schepsel wel allemaal verplichtingen en ook Ja. een soort verantwoordelijkheid. Ja, waar die- zeker. want dan moet ze dat nog nooit aan kunnen waarmaken. Ja, dan. du kan ze niet zeggen van ja, Ja. goed, ik ga het verhaal je hoort. En dan nooit meer en dan u zuur. huurt, Ja. voor zo'n bij de wethouder, dat wordt er chance dat we erbij gaan. Ja. Ja, dat wordt even. Ja, want dan kiest het verhaal die natuurlijk veel partij. te duk zuren, hoor. Dat, Ja. dat de politiek het niet afweten. Hoor. Ja, maar daar moet je dus voor zorgen Ja. dat dat dus niet gebeurt. Want Ja. dan maakt ze zich natuurlijk zelf zeer ongeloofwaardig. Ja. Toen geeft Ja. het gesprek aan met de burgers, toen nu dus de burgers Ja. oes, toen stelt zich als wethouder kwetsbaar op. En vervolgens met de informatie die ze kiest deze nu. Dat kan niet waar zien. Het cirkeltje moet ronken werden. Ja. hoor. Ja. En dan moet ze de lumotors zeggen, de hand van je daar. Dat wordt nu zo'n initiatief waarvan we achteraf kunnen zeggen, dat had zich geloond. De man Ja. die steekt voor je en de man die kunt voor ons op. Die is van de oude partij, dat is de goede die we moeten hebben. En het geeft me nog erom niet, dat moet ik even met alle duidelijkheid nog zeggen, het gaat erom om de lu, verdun het voor de lu. Dat is heel belangrijk. Ja, ja, dus bij dit soort dingen is vaak ook een drempel voor u. U kunt niet zomaar Nee. naar zo'n wijkcentrum of en denken dat wij toch kunnen doen als kaffeling. Dus dat is de eerste plaats. Ja. Moet dat overwonnen werden. hoor. Ja, En ja. dan moet ze nu nog aan het moeilijk creëren. hoor. Ja, ja. Wie- Ja, voor hand gekeken, wie kan ze dat nu best doen? Ik denk zelf dat dat allemaal niet zo moeilijk is. Maar Ja. goed, voor hand in ieder geval het boek van de Peter Tompeter, Ooskerig hoor. Aan de hand van oude foto's kan ze kijken van met die lui het gesprek aan joh. Van waar woont het uur? Gesprek hij, nou een paar foto's van de Ukkerstraat en zo. Dan haast de eerste stap is dan al je zat. En je kan er ook bewust voor je kozen om niet door met een ganse batterij ambtenaren te zitten. Dat die lui de idee hadden van, Ja, ik ze kom zit voor het veel- tribunaal. Ja, precies. Wat niet dat hij weet, nee. Het moet laagdrempelig. Genau, ik zit daar zit een ambtenaar bij de schrift en that's it. En de lui moeten zich op hun gemak voelen. Door je het erom. Ik kan alleen maar informatie te huren van de lui, en de lui zich prettig voelen. Wanneer die zich Ja. op hun gemak voelen en niet van, ja jongen, hey, alles wat hij zei, dat werd tegen mij, dadelijk tegen mij gebruikt. Dat kan niet de bedoeling zijn. Dus dat verdunt het Ja, dat is laagdrempelig. een beetje moeilijk werd als het Ja, ware, nou, want zo dat wie moet vier het hij nu niet. zit. Ja, Zo moet dat Ja, dadelijk we hadden ook. geen vlaam, maar dan kunt Nee, maar dat dan kun je schikt ze nog. me dan Ja, nog af. ik ben afgescheept met wasser, maar goed. Het is wat het is. Nou ja, het is echt een geweldig initiatief, denk ik. En ik wens dat toch een hoofdvlucht heen. Ja, dat hoop ik ook, want Ja. dat loont het zich Dat ook. ze in plaats van de dingen vuurdig houden of, of erover rouwelen of weet ik wat nu Ja. wens.
Dan weegt nog de politiek suks. Laagdrempelig, Tessenkaffer erbij. Stukse Vlaam. Stukse Vlaam. Ik wens je veel op de kafferklats. En veel stukken Vlaam, dat ze die qua Q is. Succes daarmee. Dank voor het gesprek. Hartstikke leuk. Ja, dankjewel. Was de loven, dat is wat ik verstoor. Van kleins af aan ligt dat festje vier. De stoot zit van ons, dat je leert en nummer zo. Kirchetje, joh. Was de loven, dat is wat ik verstoor. Van kleins af aan ligt dat festje vier. De stoot zit van ons, dat je leert en nummer zo. Kirchetje, joh. Schrei in het leven.
En er dus Wim de Groot, voorzitter van het Koninklijke Kerkraadsmannenkoor Sint-Lambertus. Sint-Lambertus, maar in de volksmond moet ik zeggen, toch Lambertus. Wim, van harte welkom. Lambertus bestaat 150 jaar. Ja, bijzonder. Is dat de oudste koor van Kerkhof dit? Ja, dat is de oudste koor van Kerkhof. Ja, en dat is ooit begonnen als... Dat is een sociëteit geweest van een aantal heren die zich bij hand getrokken en die doen aan toneelspelen en bij dat toneelspelen komen ook zingen. En zodoende is dat uiteindelijk uitgegroeid tot een groot koor. Ja. En die bestaat nog immer? En die bestaat nog immer, nog 150 jaar. Met dezelfde doelstelling, met de doelstelling van vriendschap, hongerij, goed muzikaal presteren met die. Ja, en dat is nog allemaal gebleven, 150 jaar lang, dat is bijzonder. En voor heren, deze een mannenkoor, je blijven immer. Ja. Had nooit de weg gezocht naar de dames. Nee, we maken er wel eens grapjes over, want van toch tenoren, weet je wel. Dat is onze enige referentie waar we wel geen dame-achtig aan willen doen, maar dat is een puur een zangersgrapje. Maar het zijn alleen maar mannen, van tenor tot bassen. Ja. En wie kiest het nu zo weet dat zo'n koor zo lang besteedt, dat je wil maar blij terug, Kijk, vroeger is dat vooral ontstaan door dat jullie zich verenigd hadden en de families, hongerij, die holen dat in stand. Zoals ik denk bij veel vereinen dat het geval is. Hè. Maar dat is toch erg veranderd? En dat is ontzettend veranderd. En ik wil ook kijk, korenhandel, zo je andere vereinen ook moeilijk ziet. Dat is niet meer vanzelfsprekend dat er zoon en er neef alle nu kunnen meedoen. Dus ja, uiteindelijk zijn we er dus trots op dat we er nog in stand kunnen houden. En dat had alles natuurlijk te maken met die verbondenheid die we hier willen hebben. We zoeken zeker de verbinding met muziek, maar zeker ook met personen die lid zijn van de verein. Ja. Dus wanneer we serieus muziek maken, willen we ook heel veel spaß maken met elkaar. Ja. En de hand heel veel manslui in dit geval ook nog wel even behoefte aan. Ja, precies. Goed, iedereen is op zoek naar jeugd. Dat is logisch. Ja. En bij ons is jeugd, laat ik het zo zeggen, ja. 40, 50 jaar. Ja. Die we proberen te bingen aan ons koor. En er kies al weinig aan was dan van de ongeroes. Dat is moeilijk. Ja. Kijk, dan moet je met afvingen tegenwoordig. Ja, dan moet zich de doelstellingen moet zich bijstellen. Hè. Ja. Daar zijn we als bestuur ook mee bezig om te kijken van, ja, wat is ons product, hè? Wat willen we zien en wat past bij dit site. Moeten we vroeger worden Lambertus in de koer van 80 en 90 geleden. Ja, dat weet ik zeker. Dat weet je er een keer. Op dit moment tellen we ongeveer zo'n 43 leden. Ja. Maar die zingen met elkaar gewoon fantastisch en schön. En die vinden dat met elkaar ook heel erg leuk. Ja. Dus wat wil ze meer? Ja. Dus ze moet zich ook afvragen van wat wil ik zien. Ja, dat is schön dat zich daar aanpast aan het situatie in zijn leven. En dan ook nog koninklijk. Ja. Wie weet ze nu koninklijk? Dat vroeg ik wel eens af. Ja, dat is een goede vraag. Dat had ik me gelijk ook afgevraagd. Dat is natuurlijk als het predicaat komt, maar dat kan zich niet zomaar koninklijk nemen. Ja, er zijn veel die het van ons ook net hadden metgemaakt. Dat waren 49, wat ik me goed herinner, ze voor koninklijk geworden. En dat is natuurlijk een hele procedure waarin dat gevraagd werd, waarin ze een aantal voorwaarden zouden moeten voldoen om dat predicaat te krijgen. Ja. En met zo'n enkele crisis nemen ze zich dat niet meer af, uiteraard. Nee, het gaat weer de hofleverancier, also is vergelijkbaar. Ja. En nu het vers, want dat is dit jaar. Dat is dit jaar. En dat moeten we natuurlijk allemaal meer merken, een keer. En wie dat kunt merken. Ja, want ik zo al bij de, zeg maar bij de hub door, bij de banner hangen. Ja, vooral gelukkig de kans gekregen we de muziekschool om nog een hele grote banner aan vuur en goed te maken plekken. Om aandacht te vestigen dat de Lambertus 150 jaar bestaat. En dat is ook echt een fest wat we niet in een weekend kunt vieren, maar een heel jaar kunt vieren. Ja. Dus dat blijft ook een jaar hangen. En er kunt nog een venster met het hele programma, waar jullie ook kunnen kijken wat we allemaal uit te doen aan. En zo wisselen we dat af met concerten. Dus natuurlijk die muzikale beleving van het koor, maar ook de vriendschap en de verbinding met de lui als een patroonsfeest, een weidefeest, nu maar dat ze vergunt in de dagen naar Luc met elkaar. Je de Lambertus opzoeken? Ja, daar ligt nog een sleutel bij van de Lambertus, geloof ik, in de kistje, althans de reliquieën van de Lambertus. En vergunt door een mes opluisteren in de kathedraal van Luc, en ter ere van Lambertus. En dan, ja, dat zijn reliquieën, denk ik hoor. Reliquieën, ja, zo gaat is het. Ja.
Maar dat is een soort verenigingsuitstapje. Dan is dat is een verenigingsuitstapje. Dat de verein zelf een feest zit vieren. Exact. Ja. Maar daarnever, kijk, als ze naar de concerten gaan kijken op 24 juni, dat is wel een erg groot concert wat we gaan doen. Ja, dan zitten we in de Schouwburg, in het theater, in Kerkrade. En door gaan we ook een schat anders doen. Ja, En zo heet het concert door, een seance anders. En dat betekent dat voor ons wel de traditionele vorm van mannenkorenconcerten, waarin, zullen we zeggen, prachtige 3 of 4 rijen zwarte aanzug stond met een strikje die prachtig zingen met een solist en een pianist. En dat willen we ons doorgebreken, omdat we ook natuurlijk ons bewust zijn van het feit dat we in die toekomst moeten nog een product moeten hebben wat ook bij dit site past. Dus dat werd een revue. Waarin we het hele jubileum, zo maken de historie, maar ook de toekomst van Lambertus willen belichten. En dat doet op een speciale wijze. En dat werd een ontmoeting tussen ons en Jacques Vinders. En dat zei er genoeg, denk ik. Daar zit er nu nog een voorbereiding met hem om daar vorm aan te geven. Echt een prachtig concert waarin we ook lokale solisten en zelfs toneelspelers, ik noem maar het Miep Muller, wat met het werk moet zich voorstellen. Het werd een weetschap op de bühne, als repetitielokaal waar de Lambertus kunt en er gebeurt van alles. Een terugkijk naar het verleden, met een knipoog naar het heden en zich ook naar de toekomst. Ja, dat is een prachtig concert. Dus dan moet de vlot kaarten halen. Dat denk ik zeker. Dat kan nu al, hè? Ja, dat kan nu al, maar dat moet dat via de theater zelf, via de site van het theater, kan ze de kaarten halen. Ik zal er vlot bij zien, want het is erg gewild, merken we op dit moment. En wat is de muziek? Wat moeten we toch voorstellen? Ik weet natuurlijk wat de Jacques zingt. Is het een mix van wat de Jacques zingt en ander? Het is koormuziek of? Ja, het is koormuziek, hè, want we willen aandacht geven aan de historie. Dus met andere woorden, klassieke muziek kunt er zeker, ik pak maar Gert van Opera, wat bekend is, kunt aan de orde worden. Lambertus vroeger ook furoren met dat je maat. Maar er kunt ook hele moderne muziek bij aan te passen. Zelfs tot aan het einde kunt we echt uitpakken met de toekomst. Om gewoon erg moderne en bij deze tijd passende muziek te gaan brengen. Ja, en dat samen met de Jacques Vinders, Floor Bosman kunt. Onze Emma, die ook furoren maakt landelijk op dit moment op tv. En de hele familie Kok, behalve de papa en de mam, maar de hele familie Kok is op de bühne. Deed er aan met. Dus ja, dat werd een feest. Zo? Ja. Dat kan er voor zijn vrijen. Ja. Dus we hadden een groot evenement naar Luc, waar er met z'n allen heen van het concert binnenkort heen met de Jacques. Ja. En dat wordt of ja, dat kunt nog een één groot concert. En dat mag ik hier nog vertellen. Ja. Dat geeft toch wel een beetje de klassieke kant om wat terug, maar wel heel erg mooi. 18 november in de Lambertuskerk werd een groot concert georganiseerd. En daarvoor voor de Messa di Gloria van Pietro Mascagni. Mascagni, bekend van de opera Cavalleria Rusticana, voor degenen die dat weten. Prachtige muziek. Die mes ligt er helemaal op. 2 bekende solisten, Vincent Kusters en Pascal Pitti, die de solistenrollen op zich nemen. Ja. Met symfonieorkest, vrouwenkoor en de Lambertus. Nou, dat werd echt een festijn. Dat gaan we echt goed pakken. En er komen ook binnenkort de kaarten op ons eigen site om die te bestellen. En 18 november, doe het nog even, maar zet het in de agenda. En jongens, en kaarten zijn vlot voet. En zeker voor die prachtige concerten had het allemaal goed. Jut naar de websites en besteld. De kaarten, dat vind ik er straks allemaal wel ergens, die informatie, dat zal geen probleem zijn. Ja. Zal nog wel ergens in de banner lopen. Janssen, geboortestadsjaar, gewünscht. Wat ze nu zelfs verjaardag 150 jaar Lambertus en een mijlpaal die niet iedere verein houdt. Dank voor uw gesprek, we hebben veel succes met de koor, veel spaß met het jubileum en de concerten. Dankjewel. Dankjewel.
natuurlijk ook dit keer waarom door evenementenkalender. Wat is allemaal te doen in de maart in Kirchhoff? Op vrijdag tot 6 maart Roda JC tegen Telstar in het Parkstad Limburgstadion om Aroer. Samstag de 11 maart Zoet Zuur in de Music Dome om 11 uur. Mondag de 13 maart Roda JC tegen Jong AZ om Aroer. Woensdag de 15 maart dan zijn de verkiezingen voor de Provinciale Staten en Waterschappen. Donderdag de 16 maart Kölsch Mitsingconcert in Café Eine Schlaboom om Aroer. Vrijdag de 17 maart Nacht van de Hub. Hub Bibliotheek Kerkrade om 1800 uur. Samstag de 18 maart Viera Blech Rodehal om Aroer. Samstag de 18 maart Deviat Music Dome om 11 uur. Vrijdag de 24 maart Creators FIFA Toernooi Hub Bibliotheek Kerkrade om 6 uur. Samstag 25 en zondag 26 maart hand voor het Fashion Weekend met op beide dagen om 2 en om 3 uur natuurlijk de Rode Loper. Zondag de 26 maart, nu wordt het Mennens. Een programma van Rob Menne en waarbij hij de familie Kok ontvangt met onder andere natuurlijk SBS6 Ministars winnaar moet ik zeggen, Emma Kok, ster, violist Enzo Kok, Parkstad Limburg Theaters om 2:30. 21 tot en met 30 maart Wolfgang het Wonderjong. Over de Wolfgang Amadeus Mozart, Parkstad Limburg Theaters om 7 uur. Donderdag de 30 maart West op zijn best in het Flexiforum van 2 bis 7. Vrijdag de 31 maart Stahlzeit in de Rodehal om 7:30. En elke maandag in de maart Kaffeeklatsch met de Jo Pas van 3 bis 5 in het Catharinahoes, het Patronaat, de Laathof en het Westhoes. Dat worden evenementen, activiteiten in de maand maart. We hadden graag gesproken met Wim de Groot over het jubileum van de Lambertus. En dat je over mensen met talenten, mensen met zo'n stem, nu hand voor heel ander talent, ander dus. Bij mij zit Minu Kozlowski. Ja. En dat is een voetbaltalent, kan ik u vertellen. En wat voor talent? Het had het talent in de benen dus. En voor jullie is wel waarom in het Hollandstoer, want het Minu versteekt wel dialect, maar moelt het niet. En dan werd het gesprek een beetje ingewikkeld. Minu, van harte welkom. Hoi. Jij bent een echt voetbaltalent. Ja. En ben je nu voor het eerst op televisie? Ja. En? Ja, spannend. Vind je het leuk? Ja, dat wel, ja. Ja, dat wel. Dat hoort erbij. Als je een grote sportvrouw bent en wordt, dan zal dat niet de laatste keer zijn dat je op televisie bent, denk ik. Nee.
Want vertel eens, hoe ben je begonnen met voetballen? Ik was 6 jaar oud. Toen was ik begonnen bij RKTSV Ter Winselen in de JO 7-1. Dat betekent jongens onder 7. Jongens onder? Ja, jongens onder 7. En in dat seizoen werd ik gelijk met mijn team kampioen. En dat is deze medaille. Zo, gelijk kampioen? Ja, gelijk kampioen, ja. En, maar jongens onder 7, je bent geen jongen. Dus, maar dat zijn dan jongens en meisjes? Ja, gemixt eigenlijk, ja. Dat is gemixt. En wat speel je dan? Welke positie? Middenveld nu. Middenveld, ja. Oké. En 2 seizoenen later heb ik de overstap gemaakt naar FC Kerkrade West. In de JO 9-1, dus jongens onder 9. Waar ik ook ga spelen in de eerste klas. En aan het begin van het seizoen had FC Kerkrade West een toernooi georganiseerd. Dat heet de Start of the Season toernooi. En aan het eind van het toernooi werd ik als beste speler uitgeroepen. En dat is deze beker. Nou, toen als, hoe oud ben je nu? Nu ben ik 10. Ja, en toen was je? 8. Toen was je 8. Dus 2 jaar geleden was je al de beste speler van het toernooi. Ja. En hoe werd dat dan bepaald? Hoe doen ze dat dan? Er waren trainers stonden daarbij Ja? en die hadden gezegd, ja, dat meisje. Die was de beste. En waar kijken ze nou, of weet je dat niet? Nou ja, naar techniek en zo. Ja. Dat wel. En niet per se naar doelpunt of zo? Nee, dat... helemaal niet? Nee. Want je scoort natuurlijk niet zo heel veel als middenvelder, of wel? Jawel, best Toch wel veel, ja. Ah, toch. En dus toen ging je, wacht, ik moet even kijken, dus dan ging je van Ter Winselen ging je naar Kerkrade West. Ja. En zelfs in het buitenland ben je gaan voetballen. Ja, in datzelfde... Zo jong al? Ja, in datzelfde seizoen ben ik gescout door Alemannia Aachen in Duitsland. Dus je bent zeg maar 8 jaar dan? Ja. En je wordt gescout? Ja. Door Alemannia? Ja. Nou, vertel. Ja, in de MO 13. Daar waren meisjes van 13 en zo. En ik was toen pas 8 jaar oud. En, zo? Ja, en tegelijkertijd speel ik ook nog gewoon bij de jongens bij FC Kerkrade West. En daar bij Alemannia, dat was echt wel een meisjesteam? Ja, dat was echt een vrouwenteam? Ja. Ook in hetzelfde seizoen werd ik gescout door KRC Genk uit België. En had ik een selectieronde. En na die selectieronde mocht ik bij de definitieve selectie U10 spelen van KRC Genk, meisjes onder 10. Meisjes onder 10. En dat KRC Genk, dat is ook een hele bekende voetbalclub. Ja. En hoe doe je dat? Ben je dan nog steeds? Of ben je dan nu niet meer? Nee, nu ben ik dat niet meer, nee. Wat heb je dan daar gedaan? Een jaar gevoetbald of zo? Of een ja, seizoen? een seizoen, ja. Ja. En toen weer weg? Ja. En dan moeten je ouders steeds maar weer naar Genk rijden dan? Ja. Zo man. Dat is ook wat, hè? Ja. En hoe doe je dat dan met school dan? Gaat dat gewoon samen allemaal? Ja. Dat gaat makkelijk? Ja. Ik heb vrijstelling van school. Toch? Dat ik eerder uit school mag, ja. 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 En wat ging er na Genk gebeuren? Daarna ben ik weer teruggegaan naar waar het begon, bij RKTSV Ter Winselen. Dan speel ik nu in de JO 11-1. Dan speel ik in de hoofdklasse en dat is eigenlijk het hoogst haalbare niveau voor mijn leeftijd. Bij Kerkrade West? Nee, TSV? TSV, ja. RKTSV. Nee, dat leek wel zo'n carrière. Dat zijn natuurlijk andere clubs, maar jij praat alsof je een soort van professionele carrière hebt. Van de ene club naar die en dan wat terug en dan... Ja. En betaald krijg je niet natuurlijk. Hè? Nee, dat nog niet, nee. Maar je krijgt wel kleren en zo. Er worden wel dingen vergoed, of niet? Ja, niet vergoed, maar wel gewoon kleren. Dat krijg je wel? Ja. Kleren krijg je van de club? Ja. En nou, wat hebben we allemaal gehad? Kerkrade West, TSV, ja. Alemannia, Genk. En het houdt nog steeds niet op. Nee. Toch? Ja, in oktober 2021 verscheen er een artikel vanuit Ajax dat ze op zoek waren naar talentvolle meiden. En daaruit werd een talentendag georganiseerd. En toen zei ik meteen tegen mijn vader, daar wil ik aan meedoen. Ja. Ja, toen hebben we daar gelijk voor ingeschreven. En daarna kreeg mijn vader een mail dat ik mocht deelnemen aan de talentendag. Moest je dan wat laten zien of zo? Moest je een filmpje opsturen? Of, nee, hoefde niet. Nee. Je moest wel iets invullen en zo, waar je speelde en zo. Ja. En daarna werden 3 selectietrainingen, waarbij er steeds meisjes afvielen. En uiteindelijk is een groepje van 10 meiden overgebleven, waaronder ik. En die 10 meisjes vormen nou de MO 11 van de Ajax Talenten Academy. En ik ben nu nog het enige meisje uit Limburg die bij Ajax speelt. Zo man. Daar zul je bij trots geweest zijn, of niet? Ja, heel trots. En je ouders? Ja. Zo man.
Het enige Limburgse meisje onder 11 bij Ajax. Ja, en ja, eigenlijk van heel Ajax. Van het eerste van het Ajax. Maar dan moet je dan, hoe vaak moet je dan naar Amsterdam dan? Ik moet om de woensdag naar Amsterdam om te trainen. Ja, maar dat is best een stukje rijden, maar dat heb ik er graag voor over. Ja. En in de auto maak ik huiswerk of ik leer voor een toets. Dus dat combineer je mooi. Ja, dat combineer Dat klinkt heel verstandig als jij dat vertelt, moet ik zeggen. Ja. Dus dat huiswerk, dat leidt dan niet onder? Nee. Zo. En dan in de auto naar Amsterdam. En kom je ook nog bekenden tegen of niet? Want dat wil natuurlijk iedereen graag weten. Want daar ben je natuurlijk op het trainingscomplex. Hoe heet het ook alweer? De toekomst. De toekomst, ja zeker. Ja. Zie je ook bekenden of niet? Ja, in de selectietrainingen zag ik Berghuis en Tadic langs de lijn lopen. Ah, die was stiekem kijken. Ja. Zo. Die waren net klaar met de training. Kijk, dan komen ze toch even kijken hè, naar wat de toekomst is. Het heet niet voor niks de toekomst. Ja. En nu is het een beetje gestopt. Dit doe je nu, hè? Dus bij TSV en bij Ajax. Ja. En hoe zie je dat? Wat droom je dan van? Huh? Ja, ik ben ook nog bij de KNVB. Daar kreeg mijn vader ook nog een mail van. En nou speel ik bij de KNVB MO12 Regio Limburg. En nou vorige training bij de KNVB stond er nog een scout van Borussia Mönchengladbach langs de lijn. Daar ben ik ook nog gescout voor. Dat is dan niet normaal. Ja. Ik ben echt sprakeloos. Maar bij de KNVB betekent dat oranje dan of zo? Ja, dat is eigenlijk het jong van het Nederlands elftal. Ja. En heb je ook een oranje shirt? Ja, dat ligt daar? Ja, die. Zo, nummer 11? Ja, nummer 11, ja. Ja. Dus je speelt eigenlijk al voor het Nederlands elftal? Ja, ja. In jouw categorie natuurlijk, in jouw klasse. Zo. Ja. En als je naar later kijkt, hè, als je dan zeg maar, nou ja, waar wil je dan over 5 jaar spelen? Het liefst in het eerste voor Ajax en bij het Nederlands elftal. Dat wil je het allerliefste? Ja. En gaat het lukken, denk je, of niet? Ik hoop het wel. Je gelooft er wel in, hè? Ja, je moet er hard voor werken. Ja, want je komt ook heel zelfverzekerd over, zeg maar. Dat is echt... Ja. Je wil het echt. Ja. Nou, geweldig. Ik ben echt onder de indruk. En nou ja, kijk, ik denk dan als ik later, misschien over 5 of 6 jaar, dan nog eens dit interview terugkijk en ik zie jou spelen bij het Nederlands elftal of bij Ajax, dan kan ik zeggen, zij zat ooit bij mij, ja. bij Beleef Kerkrade TV in een interview, dit Kerkrads meisje. Ja. En zo zie je maar weer welke talenten er in Kerkrade allemaal rondlopen. Niet alleen op muziekgebied en op dansgebied, maar ook nog op voetbalgebied. Nou, heel veel succes. Bedankt voor het hartstikke leuke gesprek. En tot ziens bij de Leeuwinnen. Ja, toch? dank je. Hey, dankjewel. Voor jullie naar de stad met dames van West op zijn best, had ik op papier staan. Nou ja, we hebben dat lezen ding, waar heet dat over? Nou, gelukkig had ik Linda Klaasens, werkt bij Flexiforum. Ja. En ik had Ivy Merkelbach. En dat werkt op het Westhoes. Klopt. Als ambulant begeleider van de radar. Ja, klopt. Kijk. En zie je alles vertellen over een nieuw spektakel op de 30e maart. Maar misschien iets voor ons, wat wordt er normaal gesproken? Dus schakelen we nu over naar het Nederlands. Beste allemaal, want dat leek de dames beter. Wat doen jullie normaal gesproken? Nou ja, ik ben coördinator van de ruilwinkel Kerkrade. En die is gevestigd in het Flexiforum. De ruilwinkel? Ja. En in 2 woorden is dat? Een plek waar mensen spullen kunnen brengen, punten daarvoor kunnen krijgen. En met die punten kunnen ze weer nieuwe producten kopen, betalen. We werken niet met geld. Je kan alleen maar echt ruilen? Ja, of spullen doneren. Ja, is ook nog of geven, ja. Precies. Ja. Even heel kort samengevat. Heel kort. Ja. En ik werk vanuit de wijkpunt het Westhoes in Kerkrade West. Ik werk vanuit Radar als ambulant begeleider.
En dat is ook allemaal binnen de wijk West. En wij komen bij de mensen thuis. Maar we proberen ze, het wijkpunt Westhoes is het voorliggend veld. En we proberen de mensen uit huis te krijgen en zo'n activiteiten in de wijk te laten deelnemen. Ja, wat doet een ambulant begeleider dan? Ik ondersteun ze in de dagelijkse gang van zaken waar hun zorgvraag ligt. Ja, oké. En wat brengt jullie dan bij elkaar? Ja, ja dat is gekomen vanuit... Hoe kom je bij elkaar? Ja, vanuit... Een collega inderdaad, een collega van mij inderdaad. Die heeft Linda benaderd, de ruilwinkel benaderd. Daar was zij bekend mee. We willen de wijk... er is heel veel te vinden in de wijk, maar veel weten het niet. Ja. Dus wij wouden... meer verbinden. Ja. Dus dat we iets hadden, we willen die samenwerking meer gaan opzoeken. En zo is het contact gelegd. Of we niet iets met de ruilwinkel kunnen opzetten. Om bekendheid te krijgen. Ja, nou ja, vooral ook de samenwerking tussen Westhoes en Flexieforum. Ja. Westhoes als wijkpunt in de wijk, waar allerlei organisaties vandaan werken en ook initiatieven voor buurtbewoners zijn. En Flexieforum als bedrijfsverzamelgebouw, waar ook de sociale dienst zit, maar ook heel veel bedrijven en kleinere organisaties die daar gevestigd zijn. En eigenlijk om daar een betere samenwerking tot stand te brengen. Nou goed, we waren zo enthousiast, steeds wildere plannen werden. Ja. Want het begon dus klein, met een modeshow. Dat is vaak het leukste. Ja, en dat is nu uitgegroeid tot een evenement op 30 maart. Ja, West op zijn best. West op zijn best. Ja. Dus ja. En er is wel nog een modeshow inderdaad, die ook. Maar ja, er is heel veel bijgekomen, workshops, standjes. Ja, en jullie doen dan op 30? 30 maart. 30 maart. 2 tot 7. Ja. Dat is door de week? Door de week, op een donderdag, ja. En dat is de bedoeling dan voor alle burgers in de wijk, om elkaar te ontmoeten. Ja. Ja, eigenlijk meer een ontmoetingsdag, hè, waar een gezellige dag, waar ze elkaar kunnen ontmoeten, maar ook kennis kunnen maken met bedrijven, organisaties, vanuit zowel het wijkpunt Westhoes als Flexieforum. Dus ook op die 2 locaties gaat dat gebeuren? Nee, het gaat plaatsvinden op Flexieforum. Op Flexieforum. Ja. Maar andere mensen die willen komen, die zijn ook welkom hoor. Je hoeft niet de paspoort te laten zien en zeggen ik ben van West. Nee, we gaan geen paspoortcontrole doen. Nee, zo strikt is het niet. En wat gaat er gebeuren? Want dat is natuurlijk het belangrijkste. Nou ja, zei het net al, workshops, verschillende. Noem op. Vanuit de VASOM zullen creatieve workshops zijn. Er is een dansworkshop, er zal een modeshow zijn. We hebben ook een special guest, maar dat gaan we nog niet verklappen wie dat is. Ook niet te begin net of de voornaam? Nee, ook niet. Ja, de voornaam is met de P. Ik wil graag zo'n scoop hebben hier natuurlijk. Ja, de eerste later is. Ja, dat kan. Roda komt, een visagist hebben we. Ja, van alles. Een loterij. Allerlei stands waar organisaties, bedrijven, maar ook buurtbewoners zouden daar producten of hun diensten kunnen promoten. Het is echt om elkaar te ontmoeten. Ja, voor jong tot oud. En je zegt, mensen kunnen daar dingen promoten, laten zien. Hè? Heb je ook al voorbeelden? Heb je aanmeldingen al? Ja, nou goed, vanuit diverse organisaties zijn er mensen die een stand willen hebben. Maar ook mensen die iets voedingssupplementen of zoiets willen aanbieden. Echt van alles wat is mogelijk. Je kan het zo gek niet verzinnen of je kunt je aanmelden. Hè? Dat kunnen ze nog steeds. Ja, dat kan dus als zo gauw ze naar dit programma kijken en denken, hé, dat is wat voor mij. Een mailtje naar Monique Veldhuizen. Maar dan moet ik even gaan zoeken voor een mailadres, die weet ik even niet. Nee, maar dat kunnen we later nog wel erin zetten. En dan komt dat langs op de website. Ja. Van alles wat, ja. Gewoon heel leuk en laagdrempelig voor iedereen. En wat gaan jullie doen op die dag? We zijn erbij, maar dat hebben we proberen alles in goede banen te leiden. Ja, absoluut. Ja. Nou, en het is gratis, dat is ook heel belangrijk. Ja, dat is gratis. Ja, het is gratis. En dat is natuurlijk een hartstikke leuk evenement dat je probeert op die manier verbinding in de wijk te brengen. En ook mensen weer naar dat Flexieforum te krijgen. Want ook heel veel mensen hebben dat nog niet gezien. Hè? Veel weten dat Westhoes, dat valt misschien wel wat meer bezoekers. Maar ook dat weten mensen nog soms helemaal niet te vinden, valt me op. Dat is ook zo. Dus nu doen jullie er alles aan om dat... Ja, en we hebben bijvoorbeeld zoals in het Westhoes is op iedere vrijdag kom op de soep. Kunnen mensen voor een heel klein bedrag
samen een kopje soep eten. Ja. En ja, die dingen zijn ook op die middag aanwezig. Ja. En dan wordt er een klein kopje soep geserveerd. Hartstikke goed. En je kan ook ruilen hè, op die dag. Je kan ook ruilen. Ja, de rouwwinkel is ook geopend. Ja. Nou, hartstikke mooi. Hey, prachtig initiatief. Heel veel succes daarmee. Hopelijk komen heel veel mensen op 30 maart, 's middags naar het Flexieforum. Ja, van 2 tot 7. We zien elkaar daar. Voorzien dus toch. Bedankt. Dank je. Vol passie zet ik me in voor voldoende woningen voor jong en oud. Middels het woonoffensief willen we naast het verbeteren van de leefbaarheid in de wijken ervoor zorgen dat er voldoende kwalitatief woningaanbod is in Kerkrade. Het woonoffensief is belangrijk omdat niet iedereen een geschikte woning vindt in een fijne leefomgeving. Samen met partners gaan we nieuwe woningen realiseren in het Rodukerveld, in Eigelshoven, in Kerkrade West, in het centrum, maar ook hier in Blijenheide. We kijken volop naar kansen en mogelijkheden voor nieuwbouw in Kerkrade. Voor jullie nou een prachtig evenement, ik keer gewoon wat zich af heeft spelen in door maart volgens mij. En dat is het Rode Loper Fashion Event, wil ik het zo daar staan. Het is niet Jans het Kerkhuis, maar voor jullie nog het gesprek voeren in het Hollands, dat is makkelijker. Omdat de dames die ik te gast hadden dus ook niet allebei Kerkhuis spreken. Hartelijk welkom. Majo, Slechtrim, Bertine. Wirtz, we zitten in Dierchef, Bertine, maar je spreekt geen dialect. Erg, dus, nou, ja. Dat is wel erg, maar ja, je kan... Een Kerkhuismeidje en dan geen dialect. Het heet wel een beetje. Ja, een beetje wel, ja. Ja, maar toch maar in het Hollands dan voelde ik het zeker. Als we twee ondernemers, ik ken gewoon. Maar joh, du bent van, moet ik even kijken. Want dat, Eigenwijs voor Kids. Eigenwijs voor Kids, ja. Uiteraard. Ja. En Bertine Fashion. En wat stellen ze over dat evenement? Wat is dat eigenlijk? Nou, we zijn 5 jaar geleden zijn we ermee begonnen. En toen was het een rode loper een kilometer rode loper, moet ik erbij zeggen, klopt, hè, door het hele centrum. En dat hebben we nu een beetje gecentreerd, Hengen-Harjotsrug, met een loper en dan naar de 3 straten in. En het daar geconcentreerd, zodat het gewoon een compacter geheel is. Ja, en vroeger heette dat een modeshow, maar dat heet natuurlijk nu anders. Het is nu een event geworden. Hè? Een maar event op de Rode Loper. Daar komt het op neer, hè? Daar komt het op neer, ja. Ja, zeker. Ja. Ja. En wat gaan we allemaal zien? Nou, misschien kun jij dat vertellen, wat we gaan zien? Nou, alle modezaken in het centrum van Kerkrade, die showen gezamenlijk de nieuwe voorjaarsmode. En ook de modegerelateerde zaken. En dat is? Dat is Yvil met de schoenen en de tassen. Oh ja. En dat doen we gezamenlijk op de Rode Loper. Ja, en er zijn zelfs 15 zaken bij betrokken. 15 zaken doen mee, waarvan 2 groot winkelbedrijven en de rest is allemaal de wat kleinere ondernemers, zelfstandige ondernemers. Ja. Ja, en het aanbod van die grote aantal kleinere zaken, dat is ook de charme van Kerkrade en de kracht van Kerkrade. Ja, precies. Qua mode zeker. Precies. Ja. Zeker. Ja. Na dit interview kan er natuurlijk nog te zien welke chef er al nu meedoet aan het Rode Loper evenement. Het zijn er 15 modezaken. Er komen nog een andere chef erbij die hun van dit opnemen. Van ja, voor de eng of ander dun van dit. Er ziet ze direct al nu schon in beelden, we er precies wat er kan verwaarden. En wie gaat dat showen dan? Wie doen dat? Nou, dat gaan professionele modellen showen. Ja. Ja. En het is even erbij vermelden op 25 en 26 maart. Ja. En dat is de dames- en herenmode? Dames, heren, kinderen en modegerelateerde schoenen en tassen. Ja. Ja. Dus eigenlijk het hele modescala komt aan bod. Dus eigenlijk ook voor iedereen iets te vinden. Ook voor iedere beurs. Ja, voor elk wat wilt. Ja. Toch? Ja.
En je kan nog gelijk kopen dan als je wil. Ja, graag. Je kan gelijk de winkel in. Dat wordt ook bijgezegd. Nu de winkels zijn open, de winkels zijn gewoon open tot zaterdag ook tot 5 uur. En de zondag hebben we dan koopzondag. Ja. En het parkeren is gratis. Oh ja, ook dat nog. Dat moesten we ook vertellen, ja. Nou, hartstikke goed. En als je nu iets, want dat is natuurlijk leuk, hè? We zitten in de modezaak, hè? Dan moeten jullie ook iets vertellen over de nieuwe mode voor het voorjaar. Ja. Wat kunnen de mensen verwachten? Ik heb al wat gezien hier natuurlijk. Ja. Het wordt in ieder geval een heel kleurrijk seizoen. Je ziet paars, roze, geel, groen, hemelsblauw, pink. Maar ook de neutrale kleuren, dat blijft ook. De keuze van je kleding, de kleurkeuze is heel afhankelijk van welk type je bent. Ik heb nu pimpelpaars aan, maar joh, is een neutrale tinten. Ja. Maar we zijn ook 2 hele andere types. Dus als we het zouden omdraaien, denk ik dat je een verkeerd beeld zou krijgen. Ja, we kunnen het proberen. We moeten even stopzetten en dan de paskamer. Ja. Maar jij zit in de kinderkleding. In de kinderkleding. Ja, daar geldt eigenlijk een beetje hetzelfde voor. Dat is alleen niet dat nou echt precies dat seizoen is die kleur en dan is die kleur. Dat is dat minder modegevoelig dan? Nou, dat wil ik niet zeggen, want ook bij de kinderen, bij de meisjes bijvoorbeeld, heb je toch de wijde broeken en de jumpsuits en de flarebroeken net zoals het in de damesmode is. Dus ook daar is het heel kleurrijk, alleen de iets grotere meiden of jongens, die willen dan toch een beetje de wat rustigere kleurtjes. En ook daar en tot welke leeftijd kunnen we bij jou terecht? Ik heb maatje 44, dus hele kleine babytjes, tot en met maat 176. Dus dat is best wel een grote scala aan maten, ja. Maar die babytjes die kunnen natuurlijk niet showen, maar... nee, die laten we maar lekker... maar wel jeugd. Gaat de jeugd ook over de rode loper? Ja, ik heb een stuk of 8 kinderen die gaan lopen. En die vinden dat iedere keer weer schitterend. Want die staan te trappelen om zich aan te melden. En een beetje coole muziek erbij. En dan, dat is heel belangrijk. Zeker, ja. En een leuk programma hebben we dan ook tussen de modeshows door. Hebben we dan een leuk muziekprogramma. Muzikale optredens. Muzikale optredens, dat zijn we nog een beetje aan het... Het staat nog niet helemaal vast. Het staat nog niet helemaal vast wie er komt, maar het wordt vast. Maar die tijd die vul je lekker op. En dan hoop je natuurlijk ook op lekker weer. Ja, daar gaan we vanuit. Ja. We hebben altijd nog even afgelopen gebocht. Tuurlijk, En aangezien de Harjon in de kerk groter is, zo is het. En wie is dat nu in de afgelopen jaren? Is dat jullie doorgang? Is dat gewoon doorgaan met corona en zo? Kon dat? Nee, tijdens corona niet. Nee, want er waren de winkels ook. Maar de winkels dicht natuurlijk. Dus je hebt het even moeten overslaan. Ja. Dus helaas heeft iedereen er nu weer in. Dus ook hier geldt weer, nu mag het weer. Ja, we hebben wel in september weer kunnen de modeshow kunnen doen. Dus nu gaan we echt weer volle bak. Want je zegt september, is het meer dan 1 keer per jaar? Het is 2 keer per jaar. We hebben nu ook in september een tweede voor de najaar. Voorjaar, najaar. En dan ook weer 2 dagen. Hartstikke goed. Dus kijk, het is natuurlijk niet alleen dat. Je kan natuurlijk de hele dag hier dan in het centrum profiteren van alles. Lekker winkelen, wat drinken, wat eten. Eten na de modeshow. Ja, tuurlijk. Ze hebben van alles in Kerkrade. Hè, dus best wel een dagje om, denk ik zo. En we moeten voor al die mensen de winkels in krijgen ook. Ja, dat maar met deze kleurtjes moet dat gaan lukken. Ja, dat moet lukken, zeker. Ja, zeker. Ja, ik kan niet zeggen, ik ga zo uitzoeken. Dat kan niet. Jammer genoeg niet. Maar ja, goed. Maar een geweldig evenement. Ik hoop echt dat het succesvol is, dat heel veel mensen komen kijken. Ja. En heel veel succes. Gaan jullie zelf meedoen of niet? Of meelopen of niet? Niet meelopen. Niet. Ja, ik pas niet in de kinderkleren, dus dat gaat het niet worden. Maar de supervisie is ook belangrijk. Maar het is heel belangrijk dat achter de coulissen ook mensen aanwezig zijn. Ja. Nee, dat kun je beter een professionele modellen Ja, zeker. Ja. En jullie helpen dan ook met kleden en zo, met aankleding? Ja, en de laatste screening, voordat ze de catwalk opgaan, voorpas. Het hele traject. Hartstikke goed. Heel veel succes. Dankjewel. Dames en heren thuis, tot het weekend van, laat ik het nu in 1 keer goed zeggen, 25 en 26 maart in het centrum van Kerkrade, de Rode Loper. Een, in ieder geval internationaal mode-event met 15 zaken en ook nog modezaken en ook nog aanverwante zaken hier uit het centrum van Kerkrade. En u kunt de hele middag hier genieten, komen, zou ik zeggen. Dank jullie wel. Graag gedaan, dank je wel.
Ja, dit was alweer de 20e uitzending van Beleef Kerkrade Televisie. En we waren te gast bij Bertine Fashion aan der Maat in Kerkrade. En normaal hadden we natuurlijk een rondleiding, dat wees er door Wolverzund, op de locatie Wolverzund. Dat hadden we dit keer in de vorm door van een rondjank langs alle geschäften die meedoen aan het Rode Loper event, aan het mode-event, het fashion-event. Eind maart hij in Kerkrade in het centrum. En verhouding gevarieerde uitzending, darf ik wel zeggen, met gezangs, met voetbal, met talenten uit die wereld, verhouden over de verkiezingen, verhouden de wethouder en dus verhouden over verbinding in de wijken. En dat is precies wat Beleef Kerkrade Televisie zo interessant en ook zo leuk maakt, zo ik sta. Dus we zien de keer terug bij de 21e uitzending en die is op de 2e april. Bis dan!